Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Iedereen Gezond. Het programma waarin ik tips met je deel over gezond leven. In een vorige aflevering had ik het over beweging. En toen zei ik dat het niet per se nodig is om te gaan sporten. Als je in beweging komt, is dat al heel goed, zei ik toen. En dat klopt nog steeds. Maar dat neemt niet weg dat sporten ook heel fijn kan zijn. Want door te sporten kun je je echt fitter gaan voelen. Sporten is goed voor je spieropbouw, voor je gewicht, je bloeddruk en het verlaagt de kans op suikerziekte en hart- en vaatziekte. Er zijn dus heel veel positieve effecten voor je gezondheid. En sporten kan ook nog eens heel gezellig zijn. Zeker als je het samen doet met iemand. Dan heb je meteen ook een fijne stok achter de deur. En welke sport je doet is eigenlijk helemaal niet zo belangrijk. Zwemmen, fitness, tennis, volley, hardlopen, powerwalken, alles is goed. Ik zeg altijd, kies vooral iets uit wat je leuk vindt om te doen, zodat je het ook op de langere termijn kunt en wilt volhouden. Een combinatie van krachttraining, waarbij je spierkracht opbouwt, en cardiotraining voor je conditie is ideaal. En een vraag die mij vaak gesteld wordt is, val ik nou af door veel te gaan sporten? Dit is helaas niet helemaal waar. Natuurlijk zorgt sporten ervoor dat je verbranding omhoog gaat. Maar veel mensen overschatten het aantal calorieën dat ze verbruiken met sporten. En ze eten het daarna makkelijker weer erbij, want sporten kan ook hongerig maken. Als je wil afvallen, loont het zich meer om je voeding aan te passen dan om alleen te gaan sporten. Ik zeg altijd, afvallen is voor 80% letten op je voeding en 20% sporten. Dus verwacht niet te veel wonderen van het sporten als je wil afvallen. Het zorgt er natuurlijk wel voor dat je lekkerder in je vel komt te zitten. En het is gewoon goed voor je. En tot slot nog even, let op dat je voldoende vocht binnenkrijgt bij het sporten. Dat hoeft geen sportdrank te zijn, liever niet zelfs. Een sportdrank heb je bij recreatieve sport meestal niet nodig. Er zitten vooral heel veel calorieën in. Drink liever water, daar heb je echt voldoende aan. In een volgende aflevering gaan we het hebben over het eten van voldoende vezels. En misschien heb je er nog nooit zo over nagedacht, maar vezels zijn hartstikke belangrijk voor je gezondheid. En wil je meer weten over sporten? Blijf dan even kijken naar het filmpje over eGym. eGym is een simpele combinatie van acht volautomatische krachttoestellen. Deze worden één keer optimaal ingesteld op een bandje met een chip erin, waardoor het trainen heel gemakkelijk is. En het is toegankelijk voor alle leeftijden. En je kunt al in een half uur een optimale training doen. En dat twee keer per week. Zoals ik net al zei, wordt de training eenmalig goed ingesteld op het bandje met de chip erin. Daarnaast wordt een krachtmeting gedaan om te bepalen met welk trainingsgewicht je gaat trainen. En zoals je ziet gaat er zo'n bolletje door een curve en dat bepaalt de snelheid van trainen, zodat je niet te langzaam of te snel de beweging kunt maken. Dus dat maakt het optimaal veilig.